En dat zit zo in ons denken verankerd dat we het ook normaal vinden dat de politie allerlei dingen doet die eigenlijk niet normaal zijn. Ja. Dat ze zo veel kunnen ingrijpen in ons leven. Ja. En terwijl ze eigenlijk niet, nou ja, zoals we net hebben besproken, dat ze eigenlijk vanuit hun oprichting niet aan onze kant staan. Ze zijn er ten dienste voor de heersende klasse, zijn ze. Ja. En dat is nooit veranderd. Dat is niet veranderd. Waar ik het ook nog met jou over wilde hebben, is van, we hebben het nu vooral over Amerika, maar ja, ik bedoel, als ik een analyse of tot de conclusie kom dat de politie dat inherent is, dan zou dat niet alleen voor Amerika moeten gelden. Mm. Ik zie dat al bij de politie in Frankrijk, ik zie dat bij de politie in Indonesië, zie ik dat, maar dan zou dat ook in meer of mindere mate moeten gelden voor de politie in Nederland. Absoluut. Ja, dat is denk ik echt iets wat, wat ik wel miste bij de solidariteitsprotesten in Nederland. Ik denk, laat ik vooropstellen dat ik denk dat die heel goed waren. Die waren natuurlijk zo snel, zo groot, ook nog zonder moeilijke omstandigheden. Natuurlijk de corona, de maatregelen die rondom corona moesten worden genomen. Waar denk ik de beweging heel snel van heeft geleerd door supersnel daarin maatregelen te kunnen nemen en heel veilig te kunnen demonstreren. En alsnog werd het zo groot en denk ik zo gemixt. En wij waren samen in Utrecht. Ja. Ik vond daar hele goede sprekers. Die echt vooraan de bewegingen stonden. En heel erg hun eigen ervaringen en over zeg maar, hoe racisme hun leven beïnvloedt. Hele schijnende verhalen. Van niet uit kunnen gaan tot traumatische belevenissen. Tot inderdaad niet het schooladvies krijgen wat je zou verdienen. En nog veel meer natuurlijk gevallen van geweld. En dat vond ik heel goed. En wat ik vond jou, jij sprak ook op die demo in Utrecht. Daar was ik getuige van. De protesten in Amerika gaan niet alleen over racistisch geweld van de politie. De mensen zijn ook boos vanwege de coronavirus en het en de economische crisis. Die crisis raakt vooral de zwarte gemeenschap. Waarom? Vooral zwarte mensen gaan dood aan die crisis, aan die coronacrisis. Omdat ze geen geld hebben om de zorgverzekering te betalen. Zwarte mensen leven daar in overvolle, slecht onderhouden buurten en slecht onderhouden wijken. Geen geld om gezond eten te betalen, want gezond eten is duur. Dat is wat racisme doet met zwarte mensen en de zwarte gemeenschap. En ook andere gemeenschappen van kleur. En wat doet de politieke elite? Die kijkt de andere kant op. Die doet niks aan die werkloosheid. Die doet niks aan die coronacrisis. En als de mensen in opstand komen, wie staat aan die kant van de van die elite? Dat is de politie. De politie staat niet aan onze kant. Zij komen op voor de politieke elite en de economische elite. Vergeet dat niet. Maar ik wil het breed trekken, net zoals mijn voorgaande sprekers. Het is niet alleen de racistische politie. Het is racisme op de arbeidsmarkt. Racisme op de woonmarkt. Racisme in de horeca. Alleen bij de politie valt het op. Maar ook dit is racisme. Het etnisch profileren. Het lagere schooladvies. Maar het is ook de racistische karikatuur Zwarte Piet. Het is het terugsturen van vluchtelingen naar nog steeds gevaarlijke landen. Het is het dood laten gaan, het laten verdrinken van bootvluchtelingen uit Afrika. Ook dat is racisme. Maar ik wil jullie nog meegeven, het is ook onze politiek die racistisch is. Eerst bezuinigen ze op onze zorg, op ons onderwijs. Ze laten onze ouderen in de steek. Ze willen niet investeren in onze ziekenhuizen. En ze willen geen klimaatmaatregelen nemen. En daar zijn we terecht boos over. Maar wat zeggen ze dan? Het is de schuld van die vluchteling. Het is schuld van die moslim. Het is schuld van die luie zwarte. Dat zeggen ze. Dat is wat de Baudet, die wil een blank Europa hebben. Wilders die zegt minder Marokkanen. Maar ook een VVD'er als Klaas Dijkhoff. Die zegt gewoon we moeten aparte wetgeving hebben voor immigrantenwijken. Dat is gewoon apartheid. Dat is racisme keihard. En daar zouden we tegen moeten zijn. Dat was wel echt iets wat ik vond dat nodig was. Of waar mijn vraagstuk heel erg naartoe ging. Van
we moeten het ook echt hebben over de systemen in Nederland. En op welke manier die spelletjes worden gespeeld. Op welke manier racisme ook in ons geval institutioneel is in Nederland. En de rol van de politie daarbij. Ja, ik kon een verhaal houden over mijn ervaring met racisme van de politie. Ik bedoel, die zijn er talloos. Ik kan de tel niet meer bijhouden hoe vaak ik zogenaamd random ben staande gehouden. Als ik in de auto zit of gewoon loop op straat. Of in de winkel loop zelfs. En dat is belangrijk, hè? Ervaringen van mensen die vanuit onderdrukte groepen komen zijn belangrijk, die ervaringen. Maar wat heel belangrijk is, is om die ervaringen te koppelen aan systeemkritiek. Dat het niet alleen maar bij die individuele ervaring blijft. Dat ik het niet die ene witte agent die mij aan heeft of die mij staande heeft gehouden, dat ik het hem kwalijk neem, maar dat ik dat breder trek naar systeemkritiek en dus ook kritiek heb op de institutie politie. Ja. En ik denk dat ik in mijn speech dat ook aanhaal van, nou, ik haal George Floyd aan en ik haal ook aan van dat het de politie overal in de hele wereld, dus van Brazilië tot Indonesië aan Parijs, dat de politie overal diezelfde rol heeft en niet aan onze kant staat. En dat het dus ook in Nederland speelt met de dood van Tommy Holten, ja. Mitch Henriquez. Ja. En dat de politie ook helemaal niet haar best doet om dat soort zaken op te lossen. De eerste reactie van de politie is, wij zijn niet schuldig. Terwijl ze dat bij, als jij of ik opgepakt wordt, dan zullen ze alles aangrijpen om je verdacht te maken. Maar dat doen ze, diezelfde gretigheid, volhardendheid, doen ze niet bij hun eigen mensen. En dat maakt het wel heel erg krom. En dan als ik ook gewoon zie van één of twee jaar geleden was de documentaire Verdacht, waar etnisch profileren. De eerste reactie van de politie is, dat speelt niet bij ons. Er is totaal geen zelfreflectie bij de politie. En ik wilde dat dus ook aangeven van, ja, de politie staat niet aan onze kant. Ook omdat, wat ik vooral duidelijk wilde maken, als ik het nu weer terughaal, is dat racisme is een verdienmodel in onze samenleving, voor het kapitalisme. Het kapitalisme heeft racisme nodig om voor te kunnen blijven bestaan. Dus er wordt verdiend op racisme en de politie is daar een onderdeel van. De politie is ook ten dienste van onze bazen, van het kapitalisme, en gebruikt ook dus dat racisme dus ook. Dat leeft ook gewoon binnen de politie, is het racisme leeft daar enorm. Dat is dus gewoon ook bijna niet eruit te krijgen. En het zegt heel veel over de rol van de politie, denk ik, dat ze daar zo keihard over liegen. Want dat doen ze, ze liegen daarover. Ten eerste, ze gebruiken verschillende tactieken, dat het foutjes zijn natuurlijk. Ze hebben het over dat ze er heel hard aan werken. Ze zijn er al, sinds eind jaren 90 zijn ze al mee bezig met het diversiteitsprobleem binnen politie. We zijn 20 jaar verder. En heel wat problemen, denk ik, op dat gebied verder. Die politie, of die bewijzen daarvoor komen ook vanuit de politie zelf natuurlijk. Verschillende klokkenluiders. En wat gebeurt er met die klokkenluiders? Ze worden monddood gemaakt, ze worden weggewerkt, ze worden uit positie gezet. Al die dingen die niet gebeuren met de agenten die geweld plegen. Want laten we wel wezen, de moordenaars van Rishi gingen vrij uit. Van Mitch Henriquez kreeg een voorwaardelijke straf voor de neklem die hij uitvoerde. En we hebben het nu over Tommy Holten, waar natuurlijk heel erg op verwarring wordt gegooid. Al heel veel problemen binnen justitie. Heel veel wonden kunnen ze niet verklaren. Ze ontkennen dat er met voeten op gezicht is gestaan. Dat is allemaal beeld. Dus dat liegen en bedriegen van de politie, en niet alleen daarover, ze liegen en bedriegen over cijfers van criminaliteit, over cijfers van criminaliteit tegen hen worden gebruikt. Ik wil dat zo nog wel verder uitweiden, maar in ieder geval, er is geen welwillendheid bij de politiekorps of bij de politietop om te veranderen. En de combinatie waar de politie vandaan komt en de combinatie met het racisme dat zo overduidelijk leeft binnen de korps. Je leest het overal terug. Sinan Sankaya heeft al jaren of begin 2000 daar onderzoek over gedaan. Heel duidelijk racisme. Ze hebben een soort van
iets opgestart waardoor wat ervoor moet zorgen dat er meer migranten of agenten met een migratieachtergrond binnen de politie komen. En eigenlijk stuk voor stuk het percentage dat binnenkomt, wat sowieso al altijd lager is dan het streefpercentage dat de politie zegt te hanteren al sinds de jaren 90, is nog nooit gehaald. Datzelfde percentage is er na een paar jaar weer uit. En eigenlijk zeggen zij allemaal, er is sprake van islamofobie, is echt iets wat we ook over moeten hebben als we het hebben over politiegeweld. Er is sprake van homofobie, er is heel erg een macho cultuur, er is sprake van seksisme. We hebben natuurlijk laatste de recente ontwikkeling over de Marokkanen verdelgen schort. Dat zijn allemaal dingen die niet nieuw zijn. Ook 10 jaar geleden en ook 20 jaar geleden werd er zo door agenten gesproken over Noord-Afrikanen en over zwarte mensen. En wat zien we? Al die agenten worden niet aangepakt. De mensen die hoog aan de top zeggen van, er is echt heel veel mis met racisme binnen de politie, we zouden dat moeten veranderen. Er zit een macho cultuur, er is echt zelfs een politieadviseur die echt de top adviseerde, Karel Broers, die zegt, er zit een extreem rechtse geur aan de politie. Zeg maar, zij, het hele racisme zit zo diep in hen. En dat gaat zo ver tot het negeren van seksueel misbruik, tot het negeren van discriminatie. En we zien natuurlijk dat de agenten die wel in het nieuws komen, omdat ze geweld plegen tegen excessief geweld natuurlijk vaak, bijvoorbeeld tegen Marokkaanse jongeren onlangs in Rotterdam en in Den Haag, de Marokkanenverdelgers, allemaal hun baan behouden. Ja. Allemaal hun baan behouden. En zelfs waar de Haagse politiechef Mussert, wat zelfs trouwens ook, heeft ook veel racistische uitspraken gedaan over Nederlands-Marokkaanse jongeren. Zei eigenlijk al voordat er processen überhaupt moesten starten van, ik bescherm mijn agenten. Ja. En dat is wat er gebeurt. En ik denk dat we daaruit heel erg moeten concluderen dat wat dat betreft hervormingen, trainingen, in onze generatie hebben we dat al 20 jaar de kans gegeven vanaf de eind jaren 90, waarvan de politie zegt dat ze daarmee bezig zijn. De korpsen worden steeds witter en witter. En de mensen die er kritiek op hebben worden gewoon keihard uitgepleurd. Dus dat alvast als basis, van dat we dat racisme natuurlijk ook heel duidelijk terugzien bij de Nederlandse politie. En er is nog veel meer over te zeggen. Ja, sommige mensen willen de politie van intern veranderen, maar dat heb je net goed aangegeven van die onmogelijkheid. Want als er klokkenluiders zijn, dan worden die op een zijspoor gezet en in het ergste geval worden die ontslagen. Ja. Er wordt niks mee gedaan met hun bevindingen. Maar ook als vooral de politie in Den Haag bijvoorbeeld. Nou, dan heb je daar, je hebt daar één politiebureau die daar gewoon berucht is. Waarvan advocaten zeggen van, het zit niet goed daar. Ja. Buurtvaders zeggen dat het niet goed daar zit. Maatschappelijk werkers zeggen dat het niet goed daar zit. Maar ook oud-agenten. Ja. Die aangeven van, ja, het zit niet goed daar. Ja. En dan wordt daar gewoon niets mee gedaan. Dus ik heb heel weinig vertrouwen in het zelfreinigend vermogen van de politie. Maar ik denk ook dat het wel te maken heeft met waarom de politie überhaupt is opgericht. Precies. Denk je niet? Ja, daar heeft het natuurlijk mee te maken. Die ongelijkheid speelt natuurlijk gewoon heel erg door. Nogmaals, zij zijn niet zoals zij pretenderen. En dat is natuurlijk wel iets om te beseffen. Dit gaat niet over één nacht ijs. Ik bedoel, we zullen niemand overtuigen om een één nacht ijs. Dat is een heel eng idee van dat we ineens geen politie meer zouden hebben. Dus ik denk, je moet het ook hebben over wat doet de politie precies. Als we het bijvoorbeeld hebben over inbraken. Mm-hmm. De afgelopen 4 jaar, volgens mij zijn er ongeveer 100 inbraken per dag. Mm-hmm. Best wel veel. De politie zelf heeft als percentage, als streven, om 10% van die inbraken op te lossen. Zij haalt dat niet. In ieder geval de laatste 4-5 jaar heeft ze dat niet gehaald. Dat betekent dat ongeveer, meer dan 90, tussen de 90-95% van de inbraken bijvoorbeeld dan niet wordt opgelost. Dan zien we dat veel politieagenten zich bezighouden met bijvoorbeeld herrie, overlast, dat soort dingen. En natuurlijk diefstal. Dat is ook iets wat hoog op de lijst staat.
Dus wat we zien is waar we misschien denken van, hè, daar hebben we de politie voor nodig. Mm-hmm. Eigenlijk zijn ze daar helemaal niet toe in staat om die dingen te doen. Of dat doen ze helemaal niet op een goede manier. We zullen allemaal wel misschien in ons hoofd hebben dat we ooit een keer een agent tegenkwamen. En dat we iets lieten vallen. Of dat er iets misging. Of dat hij vriendelijk was en ons tegemoet kwam. Ik bedoel, wij hebben ook wel eens in demonstraties met de politie gepraat. Die natuurlijk super aardig tegen ons deden. En we zijn hier om jullie te helpen. Vervolgens namen ze in Utrecht echt tijdens de Black Lives Matter protesten natuurlijk spandoeken in beslag. En probeerden ze ons demonstratierecht tegen te houden. Hetzelfde zagen we bij de Zwarte Piet protesten. Werd allemaal achteraf beoordeeld als dat was onrechtmatig, zijn die demonstraties. Oh, ja. He, illegaal gemaakt, maar altijd achteraf. Dus ik denk dat, ja, we zien heel duidelijk terug dat wat we misschien hopen dat de politie doet, ze helemaal niet duidelijk uitvoeren of goed uitvoeren. En waar we de politie wel grotendeels zien is vormen van progressie, vormen van demonstraties, stakingen, mensen die een betere wereld willen. Neerslaan, neerknuppelen, criminaliseren. Ja. En ik denk dat welke training je ook doet over vooroordelen, over racisme, zeg maar, de hele oorsprong van de politie blijft. En daarom is het denk ik heel, heel goed en heel belangrijk dat er wordt gesproken over deze vorm van politie willen we afschaffen. En er zijn, we moeten gaan nadenken over hoe we wel echt een veiligere wereld kunnen maken. En dat is, daar zijn denk ik talloze voorbeelden en onderzoeken van hoe je dat kan doen. Hoe je criminaliteit kan bestrijden. Hoe je mensen een beter leven kan geven. Ja, als ik word getriggerd door wat je zegt, inderdaad. Van diversiteitstrainingen en unconscious bias trainingen heb je. Dat doet me even denken weer terug aan de situatie in Amerika. Daar hebben ze ook allerlei dat soort mindfulness trainingen en al dat diversiteitsbeleid. Dat hebben ze ook allemaal ingevoerd. Obama heeft dat zelfs voorgesteld. En op een gegeven moment een stad als Minneapolis heeft dat ook, kwam uit een rapport uit 2018, kwam dat ook naar voren toe van al die maatregelen zijn ingevoerd. Dat rapport gaf dat aan en het heeft niet geholpen, want de politie blijft hetzelfde. Dat heeft weer te maken met waarom de politie er eigenlijk is, dan helpt al dat soort diversiteitstrainingen helpen dus niet. Nee. En dat is ook dus wat jij zegt, ook hier voor de politie in Nederland. Het draagt zo weinig bij. Ik wilde nog één punt maken van, ik hoorde je net zeggen van het liegen en het bedriegen van de politie. Wat heel actueel is het inbrengen van het stroomstootwapen. Mm-hmm. Was het niet zo dat de politie daar ook over gelogen had? Ja, ze hebben daar. Kijk, wat interessant is dat de politie heel erg druk bezig is met hun wapenarsenaal vergroten. Dat is natuurlijk interessant, want waarom willen ze dat doen? En zij geven als argument dat het geweld tegen de politie toeneemt. Ik denk dat we dat al jarenlang horen. Er is zo'n grote mediacampagne geweest dat we. Nou, ik denk in elk praatprogramma zat wel Akerboom, voormalig chef van de politie, van het is, onze agenten zijn bang, we kunnen het niet meer aan, er zijn te veel ruilschoppers, we hebben meer wapens nodig. En zij gaven de cijfers op waarvan bleek dat het aantal incidenten richting de politie toe heel hard stijgde. Zij zijn vervolgens heel goed met die cijfers geconfronteerd door een uitzending van Media Logic. En dat is ongelooflijk om te zien. Elke keer roept de politie het geweld is toegenomen. En kijk ik naar de cijfers, dan blijkt er niks van. Nog sterker, dan is er sprake van een afname. En alle onderzoekers rondom het stroomstootwapen zegden. Het geweld naar de politie toe is al jarenlang aan het dalen. Ze hebben dus echt bewust, hebben ze cijfers. En de manier waarop ze dat hebben gedaan is bijvoorbeeld, ze zeiden, er zijn 10.000 incidenten van geweld tegen politieagenten. Die filmpjes zie je ook vaak, weet je, als er dan een filmpje is van een man, volgens mij, een agent die tegen zijn achterhoofd werd geslagen, dat werd totaal gebruikt om vervolgens het stroomstootwapen
een campagne te voeren voor stroomstootwapen. Ook, overigens had het stroomstootwapen daar natuurlijk helemaal niet tegen geholpen, want die man was tegen zijn achterhoofd geslagen. Maar uiteindelijk gaven zij toe dat die 10.000 geweldsincidenten eigenlijk het aantal incidenten betrof dat bijvoorbeeld er staan 20 agenten langs een linie van hooligans of van demonstranten of wat dan ook. En één iemand roept kutagent. Dan is het dus 20 keer een geweldsincident. En zo hebben ze de cijfers gemanipuleerd. Dat geeft ze uiteindelijk ook toe. Je hebt politiewetenschapper Jaap Timmer. Die heeft aangetoond dat die cijfers al jaren dalen. Maar tegelijkertijd, wat heel belangrijk is om te zien, is dat het geweld van de politie richting burgers alleen maar aan het stijgen is. Dus, en wat ook nog eens belangrijk te zien is dat de algehele criminaliteit heel drastisch aan het afnemen is. Dus dat is heel interessant. En onder dezezelfde argumenten hebben ze de pepperspray ingevoerd. Daarvan zeiden ze ook, het geweld tegen agenten neemt toe. Dat is, toen moest de pepperspray van samenstelling worden veranderd, want het moest meer impact hebben, want dat was nodig. Dan hoefden ze uiteindelijk ook alleen maar minder geweld te gebruiken. En dat was goed voor de agenten die slachtoffer zijn, want die hebben vertrouwen nodig en die zijn allemaal bang. Ook al staan ze vrijwel altijd natuurlijk tegen ongewapende mensen. Langere wapenstok, zwaardere wapenstok is in 2018 ingevoerd, ook onder dezelfde voorwenselen en nu dus stroomstootwapen. Er is een nieuwe AMS-instructie over hoe het stroomstootwapen gebruikt mag worden. Maar in principe hebben de basisteams hebben nu al voor een deel stroomstootwapen. Daar is een is 2 jaar aan training vooraf gegaan. Wat heel interessant is om aan die training te zien, en dat zegt ook iets over de rol van de politie en over de kwalijkheid van de politie en de leugenachtigheid van de politie, is dat waar zij zeggen van, als we het stroomstootwapen hebben, zullen we minder snel ons pistool hoeven gebruiken. Dat blijkt niet zo te zijn. Uiteindelijk die 2 jaar testen blijkt dat het stroomstootwapen keer op keer is ingevoerd op in situaties waar het wapen absoluut niet gebruikt zou kunnen worden. Dus er is eigenlijk meer geweld gebruikt. Wat ook nog eens is, ze hebben training gehad, je moet het stroomstootwapen op een bepaalde afstand houden. Maar je kan het stroomstootwapen ook op het lichaam plaatsen. Eigenlijk heeft dat verder geen voordelen. Je slachtoffer wordt alsnog verlamd, maar het doet heel, heel, heel veel pijn. Want dan kies je er dus voor, zij leren, we moeten dat op zoveel meter afstand schieten. En in die proefperiode is in meer dan de helft van de gevallen het stroomstootwapen in stunmodus gebruikt op het lichaam. Dan hebben we het dus over pure mishandeling. Het enige wat dan gebeurt, is dat je iemand pijnigt en mishandelt. Want je hebt ze al verlamd voor een korte periode. Maar wat zouden wij als activisten, speelt dat nog? Kunnen wij daar nog iets tegen doen? Want ik wil, wat kunnen we nu nog doen? Hoe kunnen we de boel politiek maken? Ja, maar ik denk dat we dan nog wel wat meer moeten inzoomen over, zeg maar, waar de politie mee bezig is. Ik noemde net natuurlijk al de geweldsincidenten die we ook in Nederland zien. Ja, je hebt Tommy Holte, je hebt Rishi, we hebben Mitch en Rikus, al die agenten die worden vrijgesproken. En je hebt natuurlijk nu dan inderdaad die nieuwe AMS-instructie. Maar nog heel even terugkomen op het stroomstootwapen. Want het is denk ik wel heel typerend over dat we de politie echt niet kunnen vertrouwen. Mm-hmm. Wat ook in die proefperiode naar voren kwam, is dat het stroomstootwapen werd gebruikt op een kind, een jongen van 13, een man, een demente man. De politie heeft het natuurlijk heel erg over de overlast en de toename van verwarde personen. We zien ook dat als het gaat over dodelijk geweld van de politie, de helft daarvan als verward persoon, wat echt een vergaarbak is, wordt aangeduid. In een derde van de gevallen dat verwarde personen door politie geweld om het leven kwamen, was van tevoren bekend dat zij verward waren. En als je het hebt over verwarring, dan kan je het natuurlijk hebben over mensen die in psychose zitten, mensen die in trauma zitten, mensen die geestelijk bepaalde beperking hebben, mensen die lichamelijk een bepaalde beperking hebben, mensen die te maken hebben met drugsgebruik,
we zien eigenlijk keer op keer dat de politie daar bijvoorbeeld niet mee om kan gaan. En op die mensen dus ook het stroomstootwapen gaat gebruiken. En juist voor zulke kwetsbare mensen. Het stroomstootwapen heeft heel veel gezondheidsrisico's. Kan zorgen voor hartproblemen en dergelijke. Dat is echt een heel intens wapen. Oké, dus als ik je goed begrijp, dan... dat stroomstootwapen is best wel intensief eigenlijk. Of hoe zeg je dat? Dat heeft een hele grote impact. Ja. Maar we moeten het eerst hebben, voordat we dat kunnen gebruiken als aanhaakpunt, moeten we het ook gewoon in brede kringen van activisten, maar ook in brede laag van de bevolking, eerst duidelijk worden wat de rol van de politie dus is. Zodat we daar naar kunnen gaan. Nou ja, je kan heel duidelijk zien wat de rol van de politie is. Criminaliteit neemt niet toe. Waarom wil de politie het stroomstootwapen? Okay. Ze zeggen dat het dus is, zodat ze minder snel schieten. Want het aantal schietincidenten en het geweld aan de kant van de politie neemt wel heel erg toe. Ja. Dus zo proberen ze zichzelf een beetje in te dekken. Maar wat ieder onderzoek laat zien is, bijvoorbeeld ook een ander testcase geweest in Cambridge bij de politie of de Londense politie, laat zien dat er juist veel meer geweld dus wordt gebruikt met het stroomstootwapen. En niet minder. Dus wat ik ook net al zei, het wordt gebruikt in gevallen dat er eigenlijk helemaal geen wapens nodig zijn. En wat nu zo kwalijk is, ze hebben daar dus over gelogen. Ze hebben zo keihard gelogen over de cijfers die zogenaamd maar toe zouden. En we zijn zo zielig en we hebben meer, we moeten ons kunnen verdedigen. En dat is dus allemaal niet waar. Er is een heel vernietigend rapport van Amnesty over dat het stroomstootwapen absoluut niet ingevoerd mag worden. Wat er ook nog eens bij komt is dat de politie heeft een minimum van 4 trainingsdagen per jaar. Om zeg maar bij te scholen. Een deel daarvan is wapengebruik. Er is al heel lang sprake binnen de politie dat die 4 trainingsdagen niet worden gedaan, omdat er geen geld voor is. En ondertussen willen ze er nog een wapen bij zetten, een stroomstootwapen, waarvan is aangetoond dat ze het op kinderen gebruiken, op demente mensen gebruiken, op iemand in een GGZ-kliniek in een isoleercel, het bewust op het lichaam zetten en het inzetten als martelwerktuig, echt puur sadistisch. Dat stroomstootwapen is er hoe dan ook gekomen. Dat hebben ze goed gedaan. Dat is heel problematisch. Ik denk als je het hebt over welke eisen willen we stellen, waar moeten we naartoe. Is als we volgende Black Lives Matter demonstratie hebben, moeten we echt pleiten voor dat stroomstootwapen moet teruggedraaid worden. Okay. Dit is puur bewapening van de politie die niet nodig is. Alleen maar om verder te kunnen onderdrukken en geweld te gebruiken. En dus een racistische politie. Ja, precies. Want daar wilde ik dus naartoe. Van. Ja. Want waarschijnlijk wordt het geweld, zullen mensen van kleur daar ook eerder last van hebben als een stroomstootwapen in algemeen gebruik. En want ik zoek naar aanknopingspunten van hoe kunnen we de strijd verder brengen. Ja. En ik denk dus dat het stroomstootwapen dus een goed, goed aanknopingspunt is om de antiracismebeweging weer een stap verder te politiseren, zeg maar. Ja. Om politiek te maken. Nou ja, en als jij zegt over van... ik kan me voorstellen dat mensen van een bepaalde groep daar ook meer mee te maken hebben. Wat je net noemde, de cijfers van zwarte Amerikanen in vergelijking met witte Amerikanen hebben 2,4 keer zo vaak te maken met dodelijk... dodelijk geweld als ze in aanraking komen met de politie. Als we dat omrekenen, dat heeft Chris van de Ploeg van One World gedaan. Dan komen Nederlanders met een migratieachtergrond 11,6 keer vaker in handen van de politie dan Nederlanders zonder migratieachtergrond. Dus als we het willen vergelijken, als we doen van de VS is een ver weg probleem. Nee man, als we kijken naar meer naar die schaal, dan is dat in Nederland net zo problematisch. Overigens zijn al alleen al afgelopen week, 2 weken weer 3 dodelijke incidenten door politiegeweld hebben plaatsgevonden. Waarmee totaal volgens mij van dit jaar op 12 staat. Maar de afgelopen 4 jaar
stond het al op 41 personen die onder verantwoordelijkheid van de politie, Nederlandse politie, zijn overleden. En wat de politie daarin heel handig doet, en dat is ook een onderdeel van het hele liegen en bedriegen. Zij hoeven alleen maar cijfers te geven over de schietincidenten die plaatsvinden. Zij hoeven dus geen cijfers te geven over dus die 41 mensen waarvan we niet weten hoe ze zijn omgekomen. Bijvoorbeeld door de nekklem. Bijvoorbeeld Mitch Enrique staat daar niet in. Tommy Hoosel staat niet in die lijst. Dus we hebben 41 mensen waarvan de politie geen duidelijkheid hoeft te geven hoe ze zijn overleden. Dan nu over de nieuwe politiewet, want dat is dus meer dan het stroomstootwapen. De politie is al 2 jaar bezig geweest en eigenlijk was de directe aanleiding was de moord op Mitch Enriquez. Het feit dat de politie toen zo duidelijk onder vuur kwam te liggen over wat Mitch Enriquez werd aangedaan. Hij is vermoord om een grapje dat hij maakte natuurlijk. Ook heel goede advocaat en familie die daarop zitten. Omdat anders, als je kijkt, ook nog even over die 41 mensen die de afgelopen 4 jaar zijn omgekomen. Daar is geen van de daders, de politiedaders, er is geen onderzoek naar gedaan. Het is niet voor het OM gekomen en niemand is daarvan berecht. Sterker nog, als we het ook hebben over bijvoorbeeld veroordelingen van etnisch profileren of discriminatie van de politie, zijn er 0 bekend. Dus zeg maar, agenten gaan vogelvrij, dat is duidelijk. Wat zij nu willen doen met die nieuwe ambtsinstructie maakt het allemaal nog wat erger en wat dubbeler en heel schandalig. Ze zijn 2 jaar dus sinds de dood van Mitch Enriquez bezig geweest om zichzelf nog wat vrijer te wanen van zulke incidenten. Want natuurlijk door de protesten en de druk die erop zaten, heeft uiteindelijk een van die agenten, ik geloof, 6 maanden voorwaardelijk gekregen voor moord. Maar goed, de anderen gingen allemaal vrij uit. Ze konden ook allemaal een baan behouden. In die nieuwe ambtsinstructie staat dat politieagenten niet meer volgens het normale rechtssysteem berecht zouden moeten worden. Dus als we het hebben bijvoorbeeld over doodslag, dan zou een burger en ook een agent in dit geval bijvoorbeeld 15 jaar ervoor kunnen krijgen. Als we het hebben over moord, dan heb je het al over 30 jaar of tot levenslang. Wat zij nu willen indienen is een ambtsinstructie waarin staat welk geweld agenten mogen gebruiken. En hoe ze om moeten gaan met stroomstootwapen. Er wordt ook al meegenomen dat ze willen gaan werken met rubberen kogels. Dus dat zit er ook aan te komen. En hoe ze het stroomstootwapen, kogels en veel vrijer kunnen gaan gebruiken. Dus waar zij nu dat alleen mogen doen uit verdediging van hun leven, mogen ze deze wapens gebruiken, is het straks bij iedere aanhouding met verzet. Dus dat betekent iedereen die aan het wildplassen is en je wordt aangehouden, gearresteerd en je verzet je daartegen, betekent dus dat zij stroomstootwapen mogen gebruiken, op den duur rubberen kogels, dat zijn ze dan nu nog aan het onderzoeken en aan het klaarstomen. En in het geval van menigte die de orde verstoren, dat is nieuw wat erin komt, mogen ze rubberen kogels, stroomstootwapen en schieten inzetten. Maar niet alleen menigte die de orde verstoort, ook menigte die zaken, een dreiging is voor zaken. Dus bijvoorbeeld bushokjes. Oh ja. Dus zeg maar de vrijheid om de wapens te gebruiken wordt zo breed als het maar kan. Tegelijkertijd willen zij dus dat als daarin iets toch misgaat, agenten alleen maar veroordeeld kunnen worden voor het feit dat zij die instructie niet goed gevolgd hebben. Dus zij worden niet regulier veroordeeld. Zij worden veroordeeld voor het niet volgen van die ambtsinstructie. Oh, ja. En daar staat maximaal 3 jaar op. Ja. En daarmee willen ze dus echt de politie vogelvrij maken. En het feit dat ze dat, ze hebben dat nu, ze zijn er 2 jaar mee bezig. Dat is heel stilletjes door de Tweede Kamer gegaan. Schijnend genoeg hebben alle partijen op denk na voorgestemd. En dat ligt dus nu inderdaad bij de Eerste Kamer. Ze hebben dat tijdens de protesten die voor de zomer loskwamen als spoedwet aangemerkt. Natuurlijk ook bedreigd door de situatie op straat.
uiteindelijk is er zoveel kritiek op gekomen vanuit organisaties. Zeker Controle Alt Delete, die daar heel goed mee bezig is, petities heeft ingediend. Dat er nu is besloten dat er eerst nog wel vragen aan de minister mogen komen voordat er wordt gestemd. Maar waarschijnlijk wordt daar na de zomer over gestemd. En hoogstwaarschijnlijk wordt die wet aangenomen. Okay. En dan hebben we wel een hele, hele kwalijke en hele andere politiestructuur. Dus dan zouden we daar als beweging ook nog daar, dat moet absoluut, wat mij betreft, absoluut heel duidelijk gaan terugkomen bij de politie. De Black Lives Matter protesten en als we het hebben over politiegeweld. Zeg maar, dit is echt de basis voor nog meer geweld en agenten die vogelvrij gaan. En het racisme is zo overduidelijk binnen de politie, komt van alle kanten. En er wordt niks aan gedaan. Dus we hebben racistische politie die straks vogelvrij wordt om wapens in te zetten. Maar ook om menigte en demonstranten en veel meer die kant te kunnen gaan. Naast mensen van kleur gaan ook, zullen ook mensen repressie ook naar activisten. Ja. En vooral dus ook linkse activisten. Ja. Dus, een volgende punt zou zijn dus dat we ons daar hard voor... Ja, ik denk zeker dat we daarmee die discussie moeten opstarten en daarmee de discussie ook over van wat hebben wij op dit moment aan de politie en zien we niet alternatieven daarvoor en de politie is niet onze vriend, de politie is fucking leugenachtig tuig. Ja, ik heb nog twee punten denk ik die belangrijk zijn over die ambtsinstructie die ik nog wil noemen. Wat heel belangrijk is wat in die ambtsinstructie staat is dat wanneer geweld wordt gepleegd door een agent dus, hij niet meer automatisch verdachte is. Dus dat betekent dat er ook niet rechtstreeks feitenonderzoek of bewijsonderzoek hoeft te gebeuren naar wat die agent op dat moment heeft gedaan. Dus dat is natuurlijk heel problematisch, want dat maakt natuurlijk het proces vervolgens veel lastiger. Dat betekent eigenlijk dat het aanklagen van bijvoorbeeld zo'n agent nog vaak vanuit familieleden moet gaan gebeuren of iets dergelijks. En dan moet er dan nog bewijsonderzoek worden gedaan. Nou ja, dan, je kan je al voorstellen dat dat heel erg een ondermijning is van het geweld dat de politie gebruikt. En wat ik ook heb begrepen is dat ze het niet als die ambtsinstructie niet als wet op een andere manier willen aanmerken. Ik weet niet het precieze woord, maar dat betekent eigenlijk dat de wijziging van de ambtsinstructie, dus van de wet, dus eigenlijk al het wapengebruik en de vrijheden daarin en het toenemende vrijheden in stroomstootwapen, schieten, dus bij iedere vorm van verzet. En dan mag de politie natuurlijk ook zelf nog eens interpreteren wat dan vorm van verzet is bij een aanhouding, toevoegen van rubberen kogels. Dat mag door de minister gewijzigd worden zonder daarbij het parlement te betrekken. Dus dat betekent dat daar heel veel macht ligt om vervolgens die ambtsinstructie nog verder uit te wijden of te wijzigen of iets dergelijks. Dus ik denk in combinatie met het feit dat we zien dat er een overduidelijke racistische sfeer binnen de politie hangt, die er openlijk mag zijn, die al 20 jaar niet is veranderd, die zorgt voor geweld. Nogmaals, letterlijk wordt in de app door politieagenten gezegd van we gaan die Marokkanen afschieten. Zij worden niet gestraft. Het wordt een hand boven hun hoofd gehouden. Als het nog dodelijker geweld is, wordt er ook een hand boven hun hoofd gehouden. Ik vind het niet heel radicaal klinken als we zeggen van dat is iets waar we vanaf moeten. Zeg maar, hoe de politie nu bezig is te bewapenen, zich vrij te waren, zich straffeloos te verklaren, hoeveel geweld we zien, hoeveel racisme we zien dat niet wordt aangepakt. Dit is een instituut waar we zonder kunnen. En ik hoop dat we daarmee deze discussie wat meer hebben geopend. Ja, want je geeft heel goed aan van het zit gewoon heel erg goed mis binnen de politie. En je geeft ook heel veel voorbeelden daarvan, concrete voorbeelden daarvan. Maar wat kunnen we als beweging kunnen we doen? Waar kunnen we heen gaan?
Nou ja, ik denk dat we heel erg goed moeten beseffen dat de politie onze belangen niet dient. En dat is echt iets, denk ik, wat we moeten gaan uitspreken en waar we bewustwording over moeten creëren. Dus ik denk dat dit een onderwerp is dat veel duidelijker mag terugkomen bij de Black Lives Matter protesten. En ik denk dat we daar heel veel duidelijke eisen aan kunnen koppelen. Die wet in de Eerste Kamer, die komt er al heel snel. Daar hebben we het echt over na de zomer. Gelukkig, doordat er dus kritiek op is geweest, gaan er nog wel wat vragen gesteld worden. Maar we moeten gewoon verwachten dat dit heel snel en zo stil mogelijk gaat doorgevoerd worden. Dus ik denk dat we daar onze ogen open moeten houden en dat we daar echt eisen aan kunnen verbinden. Alleen al aan het stroomstootwapen, maar ook aan die hele straffeloosheid die de politie nu wil aangaan. En ik denk dat we wel echt de discussie moeten gaan aangaan binnen de beweging over ook het afschaffen van de politie. Weet je, we willen waar liggen de werkelijke behoeften van mensen? En waarmee pakken we werkelijk de ongelijkheid bij de wortel aan? Dan hebben we het over, weet je, dan moeten we echt gaan investeren in geld afpakken bij de politie. Heel makkelijk, denk ik. Of tenminste, even heel sec gezegd. Investeren in onderwijs, in kunst, in cultuurprogramma's, in buurtcentra, in gezondheidszorg, in huisvesting. En ik denk dat we ook al heel erg hebben gezien dat er wel groepen mensen zijn, zoals zorgwerkers, die heel goed wel om kunnen gaan met verwarde personen of personen in stress en die gezondheidszorg. En die, zeg maar, daar moet veel meer contact tussen komen. Verwarde mensen, nee, anders. De politie moet ver weg blijven van verwarde mensen. Ze kunnen daar niet mee omgaan, ze mogen daar niet mee omgaan. Dat leidt tot dodelijk geweld. En de politie, ja, weet je, het enige waar zij voor dienen is gemarginaliseerde groepen onderdrukken. De status quo verdedigen, eigendomsrechten verdedigen. En stakingen breken en zorgen dat de huidige ongelijkheid in stand blijft staan. En wij willen die wereld veranderen. En dat betekent dat de politie tegenover ons hebben. Ja. Inderdaad, de politie zou echt anders moeten zijn, ook als we kijken naar het verleden. De politie staat constant aan de verkeerde kant bij vrouwenkiesrecht. Ja. Als vrouwen de straat op gaan om voor het vrouwenkiesrecht, of het algemene kiesrecht eigenlijk, te gaan, dan ondervinden zij tegenstand van de politie. Ja. Elke progressieve wetgeving hebben we voor moeten strijden natuurlijk. We hebben het eerder gehad over de situatie in de fabrieken en de eerste stakingen. De 8-urige werkdag, weekend vrij hebben we voor moeten strijden. Ziektewet, het zorg, ziekenhuizen, dat die niet geprivatiseerd. Alles, zeg maar, alles is een strijd is geweest. Alle progressieve wetten of privileges die we nu hebben, daar hebben mensen voor gestreden. En zij vonden altijd de politie aan de andere kant als beschermer van de staat. Ook bijvoorbeeld de LHBT-beweging. Ja, the first pride was a riot, natuurlijk. Dus dat zit op allerlei vlakken. En ik denk voor ons activisten en socialisten en iedereen die voelt van dit is niet de wereld hoe we hem hebben. Zou natuurlijk systeemkritiek moeten hebben, kritiek op de staat, maar zeker ook heel goed die rol van de politie op de demonstraties moeten gaan benoemen, denk ik. En ik denk dat we heel concrete eisen aan kunnen. Ik bedoel, het is niet zo van, als we het hebben over afschaffen, dat niet elke hervorming natuurlijk positief kan zijn. We moeten ook strijden voor die hervormingen. Maar we moeten niet de illusie hebben dat de wereld beter wordt zolang de politie de staat kan verdedigen. Die zo hard zal werken om een eigen rijkdom en 1% macht die klasse behouden, verdedigen. Oké, dat is een hele mooie einde voor een volgende protestdemonstratie voor de nabije toekomst. Ja. Ja, ik hoop echt dat we hiermee een beetje nou ja, wij vonden het heel fijn om hierover verder te praten, maar dat we de discussie wat meer hebben geopend voor andere mensen ook. We horen graag jullie reacties, discussiepunten. Je kan altijd een reactie of comment achterlaten. Wij zijn zelf actief bij de Internationale Socialisten.
Waardoor we bij acties zijn, verder praten, onderling discussies voeren. Dus mocht je daarin geïnteresseerd zijn, dan heel graag. Ik denk dat de beweging in de VS heeft laten zien van hoeveel er mogelijk is als die beweging heel groot is en gemixt is en solidair is. Dat heeft echt daar de publieke opinie kunnen veranderen. En dat kunnen wij ook. Ik bedoel, strijden heeft zin. Demonstreren heeft zin. En zeker omdat we in heel veel gevallen geen andere uitweg hebben, is dat noodzakelijk. En dat is iets wat wij binnen onze organisatie in ieder geval willen opbouwen. Ben je nou helemaal enthousiast geworden na ons meer dan een uur zien praten? Volg ons YouTube-kanaal. Er komen nog meer echt vette filmpjes aan. Mocht je dat niet liggen of je denkt, je wilt nog meer, koop een krant of nog beter, neem een abonnement. En als je het helemaal goed wil doen, word lid van de Internationaal Socialisten. Yes, kan je onze kameraad worden. En hoe laat is het eigenlijk? Volgens mij 13:12. Tijd om te stoppen. Doei!